Vandaag ga ik jullie meenemen in de wereld van engineering binnen Klavis. Onze collega Klaas-Jan die gaat meer vertellen in wat hij doet bij ons, hoe hij bij ons terecht is gekomen en wat zijn ambities zijn binnen Klavis voor de komende jaren. Leuk dat je de tijd van mij vrij kon maken vandaag om even te vertellen van wie je bent. Ik ben Klaas-Jan, ik ben sinds 2011 werkzaam bij Klavis en ik ben werkzaam als elektro-engineer. En de laatste paar jaar druk met de energiepark Friesland. Groot windmolenpark wat op Brezaandijk, op de afsluitdijk, wordt geplaatst. En waar de hele infrastructuur qua elektriciteit voor Friesland op de schop gaat. Ik ben zelf voornamelijk bezig op de onderstations om de automatisering van het hoogspanningsnet voor te bereiden en de beveiliging van deze kabels. En hoe ben je zo bij Klavis terechtgekomen? Ik heb in 2011 de toenmalige directeur met Jonker ontmoeten bij de ijsbaan. En van het ene kwam het ander. Dus vorige week wist dat ik twee dagen later in dienst van Klavis. En je hebt natuurlijk heel een hele transitie binnen Klavis natuurlijk ook meegemaakt. En hoe zie jij je groeiambities voor in de toekomst binnen Klavis? Nou, binnen Klavis is er genoeg ruimte om te groeien, maar ook binnen de energiesector. Dus ik ben nu elektro-engineer en ik wil dat uitbreiden naar lead-engineer en misschien later projectmanager. En zou je het leuk vinden als engineers die op dit moment hier naar kijken, om daar eens om tafel mee te gaan om te uitleggen van wat je dan voor nodig hebt om bij Klavis in contact te komen? Ja, Klavis is een heel gezellig familiebedrijf. En het is zeker leuk om hier te werken. Dus ik nodig jullie allemaal uit om hier te komen werken. En als je meer wilt weten, kom gezellig een bakje koffie doen. Ben je nou benieuwd en wil je meer weten? Kijk eens even op www.werkenbijklavis.nl.